scherp kopen, dan zit nog de vriezing natuurlijk. Dames en heren, mag ik uw attentie voor Pas Begoosj! Van de Waereldsjtad vindt dat je allemaal hier bijeen zit om onze 47e optreden hier in het Groat Waereldsjtad Kapelle Konkoer allemaal mee te maken. Je hebt gelukt dit jaar, want het is onze tweede repetitie. De eerste repetitie hebben we afgelopen woensdag gehad, dus houd je dadelijk goed vast, want het gaat dadelijk echt vlammen. Maar eerst voordat we gaan beginnen, diep en zeer diep respect voor de organiserende club van vandaag, voor Oedeweg, die ondanks veel tegenslag toch heeft geprobeerd om het GWK toch weer op de rit te krijgen. Jongens, hartstikke bedankt. Bedankt allemaal. Vanmorgen zit een bakkeleien bij de brunch. We ooit in die 47 jaar 12 bladzijden, dus dat gaan we niet aandoen. Van die 12 bladzijden die we spelen zijn er nog 2 uur. We beginnen dadelijk met de eerste bladzijde en dan stappen we over naar bladzijde 7, hoe de rest is gebleven, dat we het nemen spelen. Je moet wel een blijftje voor doen, heel te kort.
En nu gaan we een grote sprong maken op bladzijde 7, die herkent je ook wel allemaal. Dat begint met over en out. En daarna moet ik even in het geheugen kijken wat de volgende is, maar volgens mij stond ik op bladzijde 1 helemaal fout. Dat komen we straks nog eens analyseren. 4 tellen hadden we. We zijn verstreng naar de jury kijken. Hebben we nog tijd voor een? Wie ligt er in het schema? Liggen we achter? Liggen we voor? Rosamunde, hebben we dat ook gespeeld dan? Hebben we nog tijd voor een morgen? Ja, een leedje 3. Leedje 3. We hebben nog op bladzijde 12 linksonder. Herkent je allemaal?